In deze aflevering ga ik werken met een streekproduct uit de regio hier, namelijk pancetta de peel. Een ambachtelijk bereid stuk spek. Iemand die ons daar alles over kan vertellen is Joost Struijen. Joost, wat maakt dit product nou zo bijzonder? Ja, wat dit product zo bijzonder maakt is dat het vlees gezouten wordt en gekruid met zeezout en specerijen op een heel unieke manier. Het krijgt een typische smaak die door het drogen en rijpen aan het vlees wordt toegevoegd. Roken doen we helemaal niks, want dat verandert de smaak van het vlees te veel. Vandaar dat het dus met deze smaken in de keuken heel veel gedaan kan worden. En ik zou zeggen, kom het maar eens proeven. We gaan beginnen met het snijden van het kipfilet. We nemen het kipfilet. We snijden het kipfilet zodat het bijna helemaal door is. In dit geval heb ik natuurlijk een mooi slagershakbijl, maar u kunt natuurlijk ook met de achterkant van een pannetje thuis ook gebruik maken om het te pletten. Pancetta de peel van Edelbrons. We leggen de plakjes op de kipfilet. Het mooie van het vet is dat het zo meteen tijdens het garen langzaam in de kipfilet trekt. In deze tijd van het jaar ruimte verkrijgen is salie. Salie is een heel mooi kruid wat zich goed gaat verwerken bij kalfsvlees en bij gevogelte. We leggen hierna de kipfilet mooi op een stuk aluminiumfolie. Wat u misschien al is opgevallen is dat we het product niet zouten van tevoren. In dit geval hoeven we het niet, want het vlees heeft wat natuurlijke zouten die langzaam in het product trekken. We leggen dit product gedurende plusminus een uur even terug in de koelkast. Dit doen we om de eiwitten te laten hechten aan het vlees en aan de kruiden. Terwijl het vlees in de koelkast zit, gaan we verder met het bereiden van onze salade. Mango heeft een mooie zachte structuur. Je snijdt hem eigenlijk dun naar beneden toe, van boven naar beneden. Het is een pitvrucht die een platte pit heeft. Ik zal ook zo meteen dadelijk, kun je duidelijk zien hoe de pit zich bevindt in de mango. Je ziet hier duidelijk de pit zitten en de pit zit er in die lengte zit die erin. Het is een platte steenpit die erin zit. Mango verwerken in een voorgerecht is iets wat niet zo heel vaak voorkomt. Toch heeft het van nature een hele mooie smaak die zich heel erg goed laat verwerken met de kipfilet. Vandaar dat ik ook een beetje gekozen heb. Als tegenhanger gebruik ik hier ook een beetje citroen, sinaasappel voor een beetje een zuur erin te brengen. Dat haalt de smaak van de mango nog iets meer naar voren. Vervolgens gaan we verder met een sinaasappel. We hebben hiervoor natuurlijk een handsinaasappel en geen perssinaasappel voor nodig. Je kunt dadelijk ook zien bij het uitsnijden van de sinaasappel hoe mooi de partjes hierin zitten en die er mooi zonder vlies uit kunnen snijden. We snijden van boven naar beneden en we zorgen dat alle witte vliesjes mee worden gesneden. Het witte heeft namelijk altijd een soort bitter wat uiteindelijk niet past in de salade. Men snijdt langs het witte vliesje af. En vervolgens is het alleen nog maar het wippen van de partjes. Let op de pitjes die erin zitten, dat ze niet meegaan. We hebben de sap iets nodig voor dadelijk bij de dressing. Voor de salade een wat meer bite te geven, voegen we er wat pijnboompitjes aan toe. Om de smaak van de pijnboom meer naar voren te kunnen laten komen, doen we ze echt van tevoren licht bruineren. Dat doen we door middel met een pan op het vuur te zetten, een vlammetje eronder en een klein beetje olijfolie. Zorg altijd dat er in de buurt van de bakpan een klein pannetje met een zeef staat. Op het moment dat we de pijnboompitjes zijn kleuren, dat gaat heel snel en moeten we zo snel mogelijk terugkoelen. Dat terugkoelen doen we door middel het vet ervan af te gieten. Daarna verkleuren de pijnboompitten niet door en worden ze anders te bitter. We doen een klein beetje olie in de pan, ook vanwege het feit dat het dan wat sneller gaat. Je ziet nu dat de pijnboompitten verkleuren zijn.
En op dit moment is het verder helemaal goed. We draaien het vuur uit en gieten het geheel af in een zeef. Als laatste voeg er een beetje zout aan toe. Het vlees heeft nu plusminus een uur in de koelkast gelegen. We gaan nu verder met het bereiden voor de kipfilet en het garen in de pan. We halen het eerst weer uit de folie. Waar we zien dat het mooi strak tegen elkaar aan zit. De kipfilet prikken we met een paar prikkeltjes even vast. Dat doen we om extra nog te zorgen dat de kipfilet tijdens het bakken niet uit elkaar schiet. Voor het bakken van de rollade hebben we een klein beetje roomboter nodig en een beetje olijfolie. Als de boter is uitgebruist, wil zeggen dat de pan mooi op temperatuur is. We nemen het kipfilet en gaan natuurlijk langzaam het in de pan neerleggen. We zetten op een gegeven moment het vuur iets lager, zodat de boter niet verbrandt, maar wel dat de kipfilet een mooie kleur krijgt. We hebben inmiddels even de pan verplaatst naar een kleinere pit. Want om dit gerecht geheel klaar te maken, hebben we plusminus 10 minuten nodig. Dit doen we ook door middel, als de kipfilet mooi gebakken is, een deksel erop te zetten en het plusminus 8-9 minuten te laten nagaren. Op laag vuur. We zien nu dat de kipfilet van kleur mooi is. We leggen de deksel erop, we houden het vuur laag en nu gaart langzaam het product door. Het mooie hiervan is ook dat de pancetta zich langzaam de smaak los gaat maken en in de kipfilet getrekt. We gaan nu langzaam beginnen met het opmaken van de salade. De opmaak van de salade is een kwestie van opbouwen van de ingrediënten die we nodig hebben. In dit geval gebruik ik een mooi glasbord. Het ziet mooi feestelijk uit op een gedekte tafel. Van de plus hebben we mooie rucola melange, waar rucola sla heeft een mooie bite, maar het heeft ook wat dat betreft een notensmaak, wat weer mooi past bij de pijnboompitten. De bedoeling is dat de sla wat speelt komt te liggen. Op het einde komt er nog een beetje dressing en een beetje braadjus van het filet erbij. En natuurlijk als je het groter maakt, robuuster, dan is het natuurlijk ook hartstikke mooi om het buiten als een salade te serveren bij een barbecue. Plakjes sinaasappel die we erin verwerken. Geheel natuurlijk zonder vliesjes. De mango. We hebben 2 eieren gekookt, waarvan we natuurlijk gaan verwerken in onze salade. Dit kleurt leuk en het geeft ook nog wat extra vulling. Na plusminus 10 minuten is de kip zover. De salade staat klaar en we gaan nu over om de kip in mooie plakjes te snijden. Als laatste voor het gerecht af te maken is het snijden van de kip. We snijden het in mooie plakjes, gelijke plakjes. U ziet mooi de pancetta en de sali mooi in verwerkt. We maken dit geheel af met inderdaad de gebrande pijnboompitten. En dit kan zowel geserveerd worden als een maaltijdsalade. Een kleinere variant is natuurlijk als een gerecht bij een voorgerecht in een menu. Maar u kunt het natuurlijk ook geheel maken als een salade voor lekker gezellig bij een barbecue. Na het maken van dit gerecht is voor mij alleen nog maar de vraag: Guido, wat drinken we hierbij? Ja Jan, ik heb deze keer gekozen voor een Spaanse Valla Pasada. Dit is een rosé met wat fruit en wat kersen. Hij is lekker fris, dus past precies bij dit gerecht. Mocht je nou geen wijn lusten, dan kun je eventueel ook een lekker biertje erbij drinken. Dan raad ik aan de Château Neubourg. Goed, dan gaan we nu maar eens de gerechten uitserveren in ons pop-up restaurant. Prima, lijkt me een goed idee.